Ik heb een gezellige moeder, hè? Ik heb ook een gezellige moeder, maar ze is nu op Curaçao. Hé, waarom ben je? Kijk in de camera. Laat zien hoe mooi je bent. Laat zien hoe mooi Antillianen zijn. Laat zien hoe mooi... Zij is ook... Ben je ook Antilliano aan doen? Nee. Ja? Oké. Hey, ik heb... Weet jullie dat ik een cadeaushop ben begonnen? Vertel. Een Shopify. Als jullie naar me... Waar kijk je naar mij? Op Facebook of op TikTok? TikTok, toch? TikTok? Oké, in de profielfoto heb je een link. Als je drukt erop, dan krijg je een soort cadeaushop. Ja. Ik ben pas 3 weken bezig. Leuk. Dus ik heb... dus nu profiteer ik om ook reclame te maken, hè? Volgens mij is er 18 maart Aruba-dag. Okay. En ik heb een heleboel Aruba merchandise. En in de toekomst wordt dat een cadeaushop. Dus... The money down in time.